Naar het buitenland gaan voor een tandartsbezoek. Het klinkt misschien vreemd, maar de zogenaamde gebitsreizen worden steeds meer gemaakt. Voornaamste reden hiervoor is dat het een stuk goedkoper is dan de behandeling in Nederland. Voor veel mensen zal de drempel toch nog hoog zijn, want is het wel betrouwbaar? Is er wel expertise? En om hierachter te komen zal ik samen met Annelies Ekels, consulente voor Creative Dental, afreizen naar Budapest. Budapest, ja, speciale reis voor het gebit. Het klinkt heel raar, maar ik maak hem nu. Ja. This is for you for the clinic. Yes. Right? This is your pass for the public system for the next day. Dit is gewoon de standaardprocedure. Ja. Niet speciaal. Iedereen die bij ons komt, die krijgt aan deze balie zijn afspraakkaart. Die krijgt de OV-pas Budapest. En Alex of een van zijn zoons brengt ons van de luchthaven naar het hotel of naar de kliniek, net wat we willen. Een consult in zijn werk gaat, dus je komt bij de receptie. Daar weten ze dat je komt op de tijdstip wat je hebt meegekregen. Ja. En daar vul je wat formulieren in. Dan ga je met een van de assistenten naar de röntgenkamer. Dan maken we een zo'n mooie panorama röntgenfoto van je gebit. Panorama. Nou, dan word je naar jouw tandarts gebracht. En die heeft dan inmiddels die röntgenfoto wel voor zich. Die kijkt even in je mond en aan de hand daarvan bepaalt hij wat er eventueel aan jouw gebit zou kunnen gebeuren. Okay, on the left side, on the bottom, you have also two composite. Yeah. They are not so good now. So no. Where it's brown, you can see a little cavity there. Oh. So a little hole. Oh. There. Yes. So if you see this line, this is an indication that your teeth, for some reason, became a bit shorter, and you can see the inside part, the dentin. The edge of the lower teeth is connecting with the inside part of the top one, like that. Yes. Okay, yes. When you bite. But normally, actually, the front teeth should only connect when you bite. Okay. Same time, the back ones are not touching each other. Okay. Dan gaan we naar Anna. En die gaat het met jou bespreken. Zodat je heel goed begrijpt wat er allemaal in het behandelplan staat. Wat we eventueel zouden kunnen doen. Hoe lang dat duurt, wat het gaat kosten. En dan zeg jij of je dat wil of niet wil. Dus zo gaat een consult in zijn werk. That what he recommend you to do is to do an hygienic cleaning, and then also in this treatment plan he recommend you to do 4 composite fillings. Any more question? Feel free to ask. Okay, I will. Hey. Hello. Hello. Very good. Yes. I already see you're world famous. Yes. I'm reading all the articles. Thank you. Little bit. That was me about 11, 12 years ago when I started dental tourism, this concept in Europe. And then today it's become a fully blown worldwide business. But if you talk about dental tourism, what can the clients expect when they come over here? High quality, very high quality, and lower price than their own countries. So that's why we have 500-600 patients a month from different countries, and they are coming here especially for big dental treatment. And big dental treatment, what kind of procedures are that? Heavy duty, very extensive dental restorations, starting from extractions, implants, bone augmentations, and the final permanent solutions. Sometimes takes a year, and the patient has to come back 2, 3, 4 times during that period. What's the difference between the treatment, for example, in the Netherlands or in Sweden or in England? Okay, we are a little bit more efficient with the work, more affordable, and we are specialized on the major dental restorations. So we have specialists in the, within the clinic, we have 11 dentists, we have a dental laboratory, so everything is being done under one roof and very, very efficient. Jan, naar Budapest, vandaag gearriveerd met vliegtuig. Kun je vertellen aan ons wat het probleem is? Wil je erover praten? Nou, dat ik eigenlijk al 35 jaar niet bij de tandarts geweest ben, geen onderhoud. Het ziet er niet meer uit. We beginnen de tanden af te breken en los te zitten. Ik ben dus ook bij verschillende bedrijven geweest die behandeld doen in Turkije. Ja. Maar daar krijg ik het vertrouwen niet in. Dus dat is voor jou het belangrijkste criterium waarop jij de keuze gemaakt hebt, is vertrouwen? Ja, in dit geval. Ja. En prijs? Nou, ik heb de prijs een beetje vergeleken met hier en in Nederland en Turkije. Prijstechnisch denk ik gewoon dat het veel beter is hier. Beslis je meteen vandaag of ga je er nachtje over slapen? Ik denk dat ik vandaag wel beslis. Dus morgenochtend hier in de kliniek en morgen weer de rest van de dag Budapest.
Het mooie van een gebitsreis is natuurlijk dat je het onaangename met het aangename kan verenigen en tijdens het wachten op je afspraak allerlei uitstapjes kan maken en genieten van het moois dat Boedapest te bieden heeft.